dopstop. Ja. Gij ziet een dopstop. Een dopstop. Wat is een dopstop? Een dopstop is een adres waar mensen kroondoppen en metalen schroefdopjes in kunnen leveren. En dat wordt verzameld in Roermond en omgeving. En dat gaat dan naar de oud-ijzerhandel, daar wordt geld voor opgehaald. Ja. En daardoor kunnen arme kinderen sporten. Kinderen die normaal niet aan sporten toekomen omdat er geen geld voor is. Die worden zo gesponsord om te sporten. Mag ik vragen hoe u heet? Sandra. Sandra. Sandra, Ja. dat prot wat makkelijker. Ja, ja. Sandra, ik ben Bas. Ja, Bas. Protten we nou Limburgs of Nederlands met elkaar? Ik spreek geen dialect. Oh, maar dat versteer je het wel? Ja, ja. Sandra, wie kunt het dan dat dich voor dit goede doel inzet? Heeft het een achtergrond? Nou ja, ik ken wel wat mensen die financieel krap zitten waarvan de kinderen eigenlijk niet kunnen sporten, want sport is best duur. Ja. En ik vind dat eigenlijk ieder kind zou moeten kunnen sporten. Dus er was een Facebook-actie. Mensen die... Dat is niet opgebroken. Dat is het kleine broertje. Dat is wel de grootste. Ja, ja. Dus ik ben een klein beetje. Ja, de het ook Kraus zeker. Ja. Jongens, amuseer ook. Ja. Ja, daar hadden we dus net voordat G kwam, Ja. hadden we dit dus al gesproken. Oké. Want wie stond op het punt een biog aan te bellen. Ja. En toen kwam dit een Hogum. Die ging Ja. hij in de stroot zijn broer even ophalen. Ja. Maar je kent dus mensen waarvan de kindjes dus niet kunnen sporten Ja. omdat ze krabbikas zitten. Ja. En hoe lang doet je dit al? Ja, dit is vanaf 1 oktober, hè. Oktober. Dus Ach ja, natuurlijk. ja, de hele maand oktober mogen mensen sparen. Maar eigenlijk, zou je dat niet gewoon het ganse jaar door moeten zien, zoiets? Ja, maar ja, de rest van het jaar komen ook al mensen steeds bedelen voor geld voor goede doelen. Hè. Het zou eigenlijk standaard moeten kunnen, ja. Maar ik moet zeggen, oud-ijzerhandelaren zijn daar meestal niet zo happig op, hoor. Waarom niet? Ja, dat weet ik. Ik heb voor mijn nichtje ook zo'n actie proberen op te starten. Ja. En ja, eerst is de gemeente doet daar best moeilijk over, dat kan niet altijd. Dat is niet hier maar een Kerkrade. Hè. Ja, dan moet je maar iemand vinden die zo gek is, die al die dopjes wil verzamelen en daar geld voor wil geven. Dat wil niet iedereen. Ja, Sandra. Ja, maar ik verzamel alleen die dingen. Ik hoef daar geen geld voor te geven. Nee, maar dat is toch een kleine moeite. Dus ik snap niet dat niet meer mensen dat doen. En wie gaat er dan uiteindelijk met die dopjes naar de oud-ijzer? Dat wordt volgens mij georganiseerd door de PvdA. Dus die komen al die dopjes straks ophalen. En die gaan dan ook met een hele grote container naar de oud-ijzerhandelaar. Oh. Is dat een politiek, dan klinkt het ineens heel politiek. Ja, dat maakt mij eigenlijk niet zo heel veel uit of dat politiek is of niet. Nee, als het maar goed terecht Het is komt. een supergoed doen. Dus En het is een goed doel waar ook, ja, want heel vaak, hè, want je zei het net zelf, hè, er komen heel vaak mensen aan de deur om te bedelen voor een goed doel. Het zijn allemaal goede doelen. ja, ja. Maar nu heb je hem eigenlijk een beetje zelf uitgekozen. Nou, als het zo'n kleine inspanning is voor mij en ik kan er andere mensen blij mee maken, denk ik, ben je gek dat je het niet doet. Dus ik snap niet dat er niet nog veel meer dopstoppen en mensen zijn die verzamelen. Hoeveel dopjes heb je al? Nou, ik denk een stuk of 8 voor mezelf. Dus het is geen vetpot tot nu toe. Het is geen vetpot. Nee, maar ik moet ook een beetje reclame maken. Hè? Ik hoop dat mensen zelf een potje in de keuken hebben staan waar ze dopjes insparen. En als dat vol is, dat ze het bij mij inleveren. Ja, en wij moeten zorgen dat dit nog absoluut in oktober wordt uitgezonden. Ja, dat zou zodat leuk iedereen zijn. nog weet dat ze bij jou Ja. dopjes moeten. Ja, als het goed is, komt er een route op Facebook waar mensen dopjes in kunnen leveren bij hun in de buurt. Oh. En dat in Groot-Roermond eigenlijk? In Groot-Roermond, ja. Ik heb een poster zeg maar, speciaal voor Zwalmen. Maar er zijn er ook voor Roermond. Dan kun je ze in Roermond... Kijk wat leuk. Mitch is nu, die is volgens mij met die QR-code bezig. Het is toch ook een handig jongen.
Lukt het, jong? Doe je het? Ja, ongeveer. Ongeveer. Ik heb Nou, het zelf laten niet we een beetje even uitgeprobeerd. klooien. Heb je zelf kinderen? Ja, 1. 1. En die sport? Ja, die sport. Wat doet die? Op dit moment alleen volleyballen. Volleyballen. Ja, Jong of meisje? jongetje. Jongetje. Jongetje, hè? Jongen. Ja, 18. 18. 19. Sorry, 19. Erg. 19. Ja, en die is, dat is zo'n lange slungel is dat? Ja, dat is een vrij lange slungel. Ja, Ja, dat is bij volleyballers wel handig, hè? super handig. En kan die er wat van? Moet ik eerlijk zijn? Nou, wel. Ja. Ja. Hij is niet slecht, hij is ook niet supergoed. Zou Oké. ik maar zeggen. Maar hij heeft er veel plezier in. Ja, dat is het belangrijkste, toch? Maar wat heeft hij voor andere sporten nog gedaan? Hij is begonnen met voetballen, Ja? maar dat kon hij echt niet. Was die Pietertje zeker? Ja, Die altijd de bal uit de sloot moest Ja, halen? nee, hij rende wel heel hard. Maar als hij dan de bal kreeg, wist hij niet wat hij met de bal moest doen. Oké. En daarna is hij gaan handballen. Dat is wat ruigere sport. Ja, Dat lag hem ook niet echt. Daarna is hij gaan tafeltennissen. En Oké. daar was hij best goed in. En toen is hij daarbij gaan volleyballen. Maar ja, toen ging hij naar voortgezet onderwijs. En dan werd het een beetje moeilijk om 3 keer in de week te sporten. Dus toen is hij overgegaan naar alleen volleyballen. hoe heet hij? Brian. Brian. Brian die volleybalt met hart en ziel. Is het een teamplayer? Jawel, het Ja? is een echte teamplayer. Oké, een echte teamplayer. Ja. Dus als je een teamplayer bent, ben je sociaal toch wel goed aangelegd. Heeft hij dat van zijn moeder? Geen idee. Zijn vader is ook best sociaal hoor. Kijk, Hij is ook een teamplayer, want hij heeft ook gevolleybald. Oké. Dus, ik denk dat we allebei best sociaal zijn. ga je nog wel eens kijken? als je moet Als volleyen? ze thuis spelen, normaal gesproken wel, ja. En dat is hier een... Is het tegenover, in de sporthal. Oké. Nou, Makkelijk hè? dan is die drempel heel laag. Ja. Is volleybal een dure sport? Ja, weet ik niet. Ja, weet je, hij heeft getafeltennis, maar die hebben een eigen gebouw. Dus daar zijn de kosten lager. En volleyballers moeten een zaal huren. Dus dan is het automatisch ietsje duurder. Oké. En wie betaalt tegenwoordig de contributie voor Brian? Papa en mama. Hij is al... Ja, Hè? maar wij vinden dat hij moet sporten. En als je 19 bent, moet je heel veel dingen opeens zelf gaan betalen. En tenminste, als je 18 bent, moet je opeens heel veel dingen zelf gaan betalen. En wij vinden het gewoon belangrijk dat hij blijft sporten. Dus. Ja. En wij kunnen het ons permitteren. Ja. Dus En dan lijkt dat allemaal heel makkelijk. Maar gelukkig kun jij de knop omdraaien en je ook verplaatsen in mensen die het... ja, maar dat is wat ik zeg. Ik ken mensen die zelf op een minimum zitten en zich dat echt niet kunnen permitteren. En er zijn ook heel veel mensen die niet de wegen weten waar ze moeten zijn bij de gemeente om dat wel voor elkaar te Ja. krijgen. Vaak is het dan een hele uitdaging om eten op tafel te zetten. Elke Ja, dag. dan zijn ze daar misschien niet mee bezig of schamen zich dat ze dat niet kunnen. En dan is het fijn als er zo'n potjes zijn. Als jij een top 3 zou maken van goede doelen die jij belangrijk vindt, welke zouden dat zijn? Ja, die dingen die ik zelf sponsor zijn het Kankerfonds en Hartstichting. En dan vind ik zo'n lokale doelen, ja, vind ik dan eigenlijk ook, of die dan op 1 moeten staan. Ja, eigenlijk alles wat met kinderen te maken hebben, wat ze niet kunnen doen omdat ouders geen geld hebben, zou volgens mij prioriteit moeten hebben. Zeker nu met dat corona gedoe en zo. Het is gewoon echt heel belangrijk dat kinderen kunnen sporten. Ja. Heb je vandaag een vrije dag? Ik heb altijd vrij. Oh, Ik werk niet, dus maar je doet het huishouden. ja. Oh. Ja, is ook werk. Maar voel je dat als een luxe of heeft dat een reden? Ik voel dat wel als een luxe, ja. Maar het heeft ook wel een reden. Zeg, mijn gezondheid is af en toe een beetje minder, zou ik maar zeggen. En op dit moment is dat dan wel goed in balans?
Ja, is dat goed? Ja, weet ik niet. Het gaat gewoon op en af, dat is lastig. Maar Oké. en elke keer als ik weer een stijgende lijn heb en denk, nou kan ik best gaan werken, dan Dan is dat... ga ik zelf tegen de deur aan. En ja, sorry. Ja. Dat kan heel frustrerend zijn als je wordt teruggefloten door je eigen lichaam. Ja, dat is heel erg frustrerend. Ja. Dan vind ik het alleen maar des te knapper dat je je, ook al zijn het pas 8 dopjes, Oh, dat worden er wel meer. dat hoor. je je toch inzet voor anderen. Dat vind ik heel lovenswaardig. Ik vind dat heel mooi. Leuk je even gesproken te hebben. Ja. Doptober.